Er is nog zo'n €5.000 nodig om Kivlom zijn verstoorde zuster Hadash naar Eritrea te brengen. Op 6 maart werd de vrouw in Frankrijk gevonden nadat ze van de 5e verdieping naar onderen vallen wie. Door de val kwam zij om het leven. Op dat stuit wie Hadash 4 mannen in verwachting van een bandje. Haar man zit op dit stuit vast als verdachte in de zaak. Kivlom zijn collega's van Fotocadeau binnen een inzamelingsactie begonnen. Heel veel stress hebben, maar de kinderen en van haar gebeurt en van haar lichaam ook naar Eritrea opgestuurd worden. Ja, dat helpt nodig. Zijn collega's hielden al gauw in de gaten dat er wat onderhand wie met de familie van Kivlom. Daarom binnen ze voortdurend in actie kwamen. Hij zag natuurlijk alleen maar problemen. Geen idee hoe hij dit aan moest pakken. En gelukkig wordt hij wel geholpen, ook wel door de Eritrese ambassade. Hè? Maar vol vragen en alles. Hè? Maar ja, hieruit, vanuit de eigenaars van het bedrijf en vanuit de anderen, die zijn direct van: jongen, wij regelen dit. Help hem zoveel mogelijk is. En nou, dat gaf hem al wat, denk ik wel wat rust. Maar ja, er is nog een hele lange weg voor die jongen te gaan. Hè? Hij zit nu ook in de emoties. Maar als we dit eerst hebben kunnen regelen, dan kan hij en kan zijn familie verder. Een oorlogszorg van Kivlom is dat de band van zijn zus ook een veilig thuis krijgen. Hij is dankbaar voor wat elke nien voor hem docht. Jullie zijn heel lief. Ik heb een collega. Heeft jullie ook geholpen. En ja, bedankt voor uw hulp van alles. Collega en iedere mens ook.